Lot als een slapfiguur. Lot als een randfiguur. En Lot als een wonderlijk figuur. Die fascinatie voor doen, die ziet bij mij heel sterk het zingen hier. Dan mijn veertjende, zoiets. En op in zingende fietste ik van hier in de pastorie naar de oren. Freek, echt wie? Ja, en dan, zo is nou net meer zin. Dat die ik. En dan hier ik vragen bij me. En dan vreeg ik de dominee elke dingen. En dan, ik hoe je dan dominee worden matten, dat vreeg ik dan ik. En dan fiets ik naar een marmt af vanuit Zondel. En naar Oudemarm, weet ik nog wel. Hij wenne hier in Jeljouwert in de Giesbert Jabekstraat op nummer 82. En ik heb met mensen praat, want we hebben een soort interviews die het hem echt mooi maken. Hè? En ik mensen die dat zien oerwijn, die wijden nog. De familie Horrius geloof ik, ja. En die weten een soort van de dingen. Hè? Want zien mem wie ik in een huis daar, zo weet ik nou wel goed dat de politie zien mem uit de huis hebben had. Want die verzuurt er heel hard daar. Ja. Moeder, als ze moeder niet hadden opgehaald, dan had moeder nu nog geleefd. Dan was moeder niet zo snel gestorven. Als dominee hier, hij zijn gelieken ze net. En het wie een man die dus mensen in de besnijding nemen kon. En mij ik, ja? Want ik dacht van, hoe kan dit nou met deze man? Wat hij nou alle preket, hè? Stiert er zelf ik volkomen achter. En ik eerst verhaal hoor hem dat het in de week heel oors weer, dat er in de week heel oors libben. Dus wat er s'nachts zei, dat bar in de week soms krijgt door om, wat er s'nachts zei van, hou voor zover het van u afhangt vrede met alle mensen. Nou in de week hier de ruzie zo met de hele buurt. Ik heb ook geen radio, geen televisie. Boeken en kranten vind ik veel belangrijker. Hij woer op Simpson liedje. Dat vond ik prachtig. Prachtig dat de mensen dat Simpson zijn. Hoe wist dat? Nou, dat hij de neven, de omkesissers vertelt. En die ene omkesisser die lieket ik nog sprekend op hem. En die praat lieke loed. En die zei van, zie we hebben een fotoboekje. Nou, liet een fotoboekje aan. Dat weer zelfs, want hier, misschien wordt de fascinatie van iemand die het enorme redenaar is. En ik weet net waarom dat die bewaren hier, maar hier een fotootje van Hitler erin plakt. Maar succes in zaken is nog geen zegen des Heren. Jongen, ik catechisatie, maar ik wil er absoluut geen orde houden. Weer een ramp. Hij ging net echt in dialoog. Het was altijd de monoloog die er hier, hoe de mensen hinnen. Echt, gewoon van mensen te mensen praten, dat weer minder makkelijk voor hem. Nou ben ik dus eigenlijk alleen. Het is niet tenierlijk zoiets van, nou mijn machine, zo fout weer, of zo. Nou mijn machine, nee. Jij er, mijn machine. Zo menselijk weer ik.